Ik hoop dat hij nou wel doorzet en dat hij nou wel president wordt. Hoe gaat hij dat doen, denkt u? Geen idee, dat zoekt hij maar uit. Zoals je kan zien zijn we nu bij een stembureau. En we hoopten hier natuurlijk pas over 2 jaar te staan. Maar ja, dingen gebeuren. Dus we zijn hier nu vandaag, want we gaan vandaag stemmen. Is het gelukt vandaag? Natuurlijk is het gelukt. Lukte het ook met het grote stembiljet? Was wel even een kwestie om het ding helemaal open te krijgen. Maar ja, is gelukt. Het grote stembiljet dus hoeft maar een klein stukje open te vouwen. De grootste partij is toch PVV. Ik had 2 stemmen. Eén van mijn moeder en één van mij. Mijn moeder is 101 bijna. Hoe bent u op uw keuze gekomen? Ja, studie en nog eens een studie. Dus u heeft u goed ingelezen? Absoluut. Ik heb stemwijzer even ingevuld. En toen kwamen er 2 partijen uit. En met de ene partij had ik niks. En toen heb ik dus nummer 2 genomen. Was uw keuze moeilijk? Ik vond hem vooraf ontzettend moeilijk, ja. Ik had geen idee meer waar ik op moet stemmen. Was het niet een beetje een zootje afgelopen 2 jaar? Vind ik niet. Wilders heeft zijn best gedaan. Het ligt aan de rest van de mensen, want die willen niet meewerken. En dan hoopt u dus door middel van uw stem dat het dan minder puinhoop misschien gaat worden in de Tweede Kamer? Kan dat? Ik vind het heel belangrijk dat we wat meer solidair zijn met elkaar. Dat we het gewoon weer samen doen. En niet dat schreeuwen en daar word ik helemaal naar van. Ik hoop dat hij nou wel doorzet en dat hij nou wel president wordt. Hoe gaat hij dat doen, denkt u? Geen idee, dat zoekt hij maar uit. Dat is mijn taak niet. Ik heb mijn steentje bijgedragen. En ik hoop dat genoeg mensen dezelfde keuze hebben gemaakt. Dan zullen we het zien. Ik heb net natuurlijk allemaal gesproken met mensen die al hebben gestemd. Maar nu is het natuurlijk ook mijn beurt. Dus tijd om te stemmen. Oh, ik heb hem op de kop.